leuk dat je kijkt naar deze nieuwe bullet journal video. Vandaag ga ik je laten zien hoe ik de maand maart plan in mijn bullet journal. Maar dat doe ik niet alleen. Dit is namelijk een samenwerking met YouTuber Irina Touw. Zij maakt ook bullet journal video's en het leek ons leuk om deze maand een soort uitdaging aan te gaan. We maken namelijk allebei onze bullet journal in maart in een soort planten thema. Maar we maken het natuurlijk ook allebei op onze eigen manier. Dus ik ga je laten zien hoe ik mijn bullet journal in planten thema versier. En op Irina's kanaal kun je kijken hoe zij dat doet. Ik ben echt heel erg benieuwd wat je ervan vindt. En of je Irina ook al kende, ga zeker even een kijkje nemen op haar kanaal. En dan gaan wij nu ook beginnen in deze video. Nog even een korte disclaimer. Ik heb niet zo'n goede stem op het moment, want ik ben een beetje verkouden. Dus ik geef ook verder geen uitleg in de video wat ik doe. Ik ga je gewoon laten zien hoe ik mijn bullet journal in maart versier.
dan hoe ik in maart mijn bullet journal ging plannen en versieren. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien en dat je het thema ook leuk vond. Mocht jij nog een idee hebben voor een thema voor een van de komende maanden, laat me dat dan zeker weten welk thema je terug wilt zien. En neem dus ook zeker even een kijkje bij Irina. Naast bullet journal video's maakt ze ook andere leuke video's. Dus kijk daar zeker even, dat zou ik heel erg tof vinden en dat gun ik haar ook absoluut. En ik wil je voor nu bedanken voor het kijken en ik zie je heel graag weer terug bij een volgende video. Doei!